Via de erfgoedlijnen leren mensen op een laagdrempelige manier meer over de historische waarde van de plek waar ze wonen. En we weten dat dat ook bijdraagt aan woonplezier, als je beter begrijpt wat er allemaal gebeurd is op de plek waar jij nu woont. Het erfgoed rondom de erfgoedlijnen willen we behouden. Dat doen we door het te beschermen aan de ene kant. En aan de andere kant willen we het beleefbaar maken voor inwoners van Zuid-Holland en de bezoekers van Zuid-Holland. Toerisme speelt hier ook een rol bij. Educatie is natuurlijk ook erg belangrijk als het gaat om erfgoed. Wij zijn nauw betrokken bij alle 7 erfgoedlijnen. En daarnaast voeren wij ook projecten uit die een provinciebrede aanpak vereisen. Waarbij wij dan vaak het spinnetje in het web zijn. Nou, wat ik heel mooi vind aan het idee van de erfgoedlijnen, is dat ze met erfgoedtafels werken. Nou ja, als provincie faciliteren we natuurlijk dat deze erfgoedtafels bij elkaar kunnen komen. Dankzij al die partijen zijn er in die 10 jaar ongeveer 700-800 projecten nu uitgevoerd. Ja, die dragen allemaal bij aan het behoud van ons prachtige erfgoed. Vanuit Nieuwpoort streven we binnen de Oude Hollandse Waterlinie en de verhalen die daarover zijn, heel sterk naar samenwerking met de regio. Vanuit de gemeente worden we ook sterk gestimuleerd om educatieve projecten te draaien. Zowel vanuit de gidsen als vanuit het museum. Dus zijn er leertrajecten uitgestippeld voor lagere schoolkinderen. Ik denk zeker dat de onderwerpen van de erfgoedlijnen super interessant zijn voor kinderen en voor jongeren. Het is altijd leuk om te leren over de lokale geschiedenis van je eigen leefomgeving. Maar dan moet je het vaak wel even in een leuk jasje gieten. Ja, op een creatieve manier met die geschiedenis iets leuks gaan doen. En erfgoedinstellingen en musea hebben daar soms een beetje hulp bij nodig. Ik denk dat het unieke is van de erfgoedlijn Historisch Haringvliet. Dat we het hebben over leven met het water. Dan met name ook gerelateerd aan de ramp die in 1953 in dit gebied heeft plaatsgevonden. Hiermee wordt de watersnoodramp van 1953 beleefbaar gemaakt. En dat maakt deze erfgoedlijn echt wel uniek ten opzichte van de andere erfgoedlijnen. We zijn hier nu op het fort Buitensluis. Een fort wat pas in 2017 in handen is gekomen van onze gemeente. En er ligt zoveel werk eigenlijk te doen om dit op te knappen. Dat kan je niet alleen. Daarvoor zijn dat soort initiatieven als een erfgoedlijn eigenlijk onontbeerlijk. Binnen de erfgoedlijn zijn we samen gaan werken met de gemeente in Hoeksche Waard en Voorne aan Zee. Omdat we de erfgoedlijn hebben uitgebreid. Het is van erfgoedlijn Goeree-Overflakkee, erfgoedlijn Historisch Haringvliet geworden. Dus zij kunnen leren van datgene wat wij in het verleden hier al deden. En wij kunnen leren van alle ontwikkelmogelijkheden die ze hebben opgedaan met hun erfgoed, dat passen wij ook weer in onze projecten. We werken samen met de gemeente Moerdijk en de gemeente Goeree-Overflakkee, ook partner in de erfgoedlijn, om deze hele stelling rond dit gebied te ontwikkelen. En daarnaast adviseren en helpen wij natuurlijk ook historische verenigingen in het gebied en burgerinitiatieven die hierdoor tot stand komen. We zijn hier buitenplaats Berbies in Voorschoten. Dat is echt een voorbeeld van een buitenplaats die in heel slechte staat was 10 jaar geleden. Er is hier eigenlijk alles gebeurd. Het grote woonhuis wat je hierachter ziet is gerestaureerd. De oranjerie die hierachter ligt is ook hersteld en is nu bruikbaar. Onder andere voor de vrijwilligers, maar ook voor de verhuur. En ook het groen is helemaal hersteld. Dat is eigenlijk nog het meest recente project. Het groen en de tuinmuren zijn hier ook gerestaureerd. De erfgoedlijn is voor Nieuwpoort belangrijk omdat het de financiële ruimte geeft om projecten te ontwikkelen. We restaureren hier 19e eeuwse eikenhouten schepen, ronde jachten. En we doen dat in essentie door de planken met water en vuur krom te buigen. En de erfgoedlijn helpt ons daarmee doordat we mooie projecten kunnen draaien, maar ook omdat de verbinding wordt gelegd. Dus het eikenhout vanuit de landgoederenzone komt hier terecht in de Overnaadse Boeier in de erfgoedlijn Trekvaarten. En in Alphen aan de Rijn, in de Zwammerdamschepen, de Romeinse schepen die ook met dit hout aangevuld worden. Dan is het een prachtige casus natuurlijk om dit toe te passen.
Ik ben betrokken bij de erfgoedlijn Neder-Germaanse Limes. Ik denk vanaf het begin. We herbouwen de Limes. We proberen langs de Limes kleinere en grotere, ja, eigenlijk nieuwe monumenten te maken. En dan hebben we hier in Zuid-Holland ook nog het geluk dat we natuurlijk de Limes tot leven kunnen laten komen in Museumpark Archeon. Wat heeft het vooral gebracht, is een groeiend netwerk die samen de Limes aan het bouwen zijn. Ik denk dat het werken aan de restauratie voor het publiek en ook aan het Nationaal Romeins Scheepvaartmuseum, ja, dat zijn denk ik wel de grote iconen van dit project. De vereniging is ontstaan door mensen. Mensen die iets verzameld hebben. Die hadden het allemaal op zolder liggen. Ik zelf ook had ook van alles gespaard. Maar daar heb je niks aan. Het is leuk dat je het hebt, maar als het niet toegankelijk voor mensen is, heb je er niks aan. Je moet het delen voor de mensen die interesse hebben of de interesse in opwekken daarvoor. En we hebben als Stichting Wereld Erfgoed Kinderdijk vertellen we hier 750 jaar watermanagement. Kinderdijk is meer dan alleen 19 molens. We staan hier ook in een prachtig gemaal, het Wisboomgemaal, wat ook onderdeel is van dat verhaal van Kinderdijk. En wij zien dus elke keer als we een nieuw project hebben of een nieuw initiatief, dat de provincie eigenlijk bereid is om daaraan mee te werken. En dat geeft een enorme boost om dit soort dingen ook te realiseren. Op dit moment hebben we ruim 240 vrijwilligers. Als we zo meteen naar buiten kijken, dan zien we ook grote groepen uit die riviercruises komen, die gegidst worden door onze eigen mensen, onze eigen vrijwilligers. En die zijn ontzettend trots. En die trots die vertalen ze ook naar de bezoekers. Vervoer over water is voor ons een hele belangrijke. Personenvervoer over water en dan het liefst op een zo duurzaam mogelijke manier. En wij zijn ook voor allerlei projecten aan het starten om dat vervoer over water en het vervoer met de waterbus te stimuleren. En zo gaan we dus ook uitbreiden met de NECA 14, die sleeboot. Willen we volgend jaar ook de verbinding over het water maken vanuit Dordrecht naar Kinderdijk. Ik denk dat Lontekwal en het museum hier en dus ook die erfgoedlijn, ik denk dat dat heel belangrijk is voor Noordwijk. Noordwijk heeft ligt aan de kust, lag dus ook als het ging om een toekomstige invasie in de frontlinie. Die Atlantikwal is hier nu eenmaal sinds de Tweede Wereldoorlog, is een stukje cultureel erfgoed. En het Atlantikwal Museum is nu natuurlijk ook toch wel een toeristische trekker. Het Atlantikwal Museum draait dus al heel veel jaren. We hebben in zijn totaliteit al 100.000 bezoekers gehad. Dankzij de erfgoedlijn hebben we ook heel veel subsidie gekregen, waardoor we ook nu straks de Noordgang kunnen gaan openen. En ja, die mag ook permanent open, dus het hele jaar. Dus dan kunnen we een geweldige sprong maken. Wat we de afgelopen 10 jaar hebben gedaan, is vanaf het moment dat we zijn gestart met de erfgoedlijnen, zijn we gaan monitoren. We zijn nu ook bezig met een herijking van erfgoedlijnen. Je zou het ook kunnen vertalen als een doorontwikkeling van de erfgoedlijnen, om te kijken wat kan nog beter. Ik denk dat waar we naar de toekomst toe op kunnen letten, is dat de erfgoedtafels, die mooie democratische tafels, dat die ook breder toegankelijk worden voor doelgroepen die daar nu nog niet aan tafel zitten. En dat is denk ik een heel mooi doel voor de komende 10 jaar.